ging net zo lekker. Balen. Ah ja. Kijk wat we dan kunnen doen. Waar er geen water heeft gestaan, daar zeef de grond heel lekker. Of heel lekker, beter. Dan heb ik bijna geen kluiten, best wel zeefgrond en dan kan ik gewoon doorrijden. Maar kom ik op plekken waar er water heeft gestaan, dan is die grond helemaal verklit en hard en bedicht. En dan gaan allemaal grote brokstukken naar boven, te grootte van een voetbal. Dus het is weer heel wisselend wat we hier, waar we hier mee te maken hebben, windperceel. Ondertussen zijn ze voor me ook met mijn eigen trekker de slangetjes opruimen bij de uien die we heel laat hebben gezaaid. Die gaan we ook deze week rooien en misschien dit weekend en anders begin volgende week laden. Maar het is op zich nog groeizaam weer. Maar ik wil ze gewoon graag uit hebben. Want als het weer omslaat, dan krijgen ze ook niet meer van het land. Het is al laat zat. En heel erg hard groeien doen ze niet meer. Dus veel tonnen krijgen we er ook niet meer bij. Het is geen toppenbrengst, maar dat hadden we ook niet verwacht. Maar goed, ze zijn de slangetjes uit aan het halen, zodat we die straks kunnen rooien. Dus ik ga ook gewoon lekker aan het door. Voordat ik heb kunnen filmen, zijn we alweer gestopt met de aardappels rooien. Deze blok is uit. En we zijn op een andere blok begonnen, maar het is ondertussen alweer te droog. En gisteren hebben ze de uien gerooid. En die gaan we vandaag opladen. We hebben de boel even omgebouwd. Dan gaan we nu even die uien laden. Ik moet zeggen, het is stoffig zat. Best wel... Hebben ze gisteren gerooid, nu het laaien, maar ze zijn in die dag alweer behoorlijk gedroogd. En dat voor dit tijdstip van het jaar valt dat eigenlijk nog wel mee. Het valt op plekken mee, het valt op plekken tegen. Maar goed, we zijn in ieder geval uien aan het laaien en aan binnenrijden. Want deze, in uitzondering van die andere, doen we wel zelf opslaan. De opbrengst van het pootgoed was dusdanig slecht dat ik één cel over had. En daar gaan deze uien in. Dus dan kan ik ze eens een keer zelf bewaren. Ik denk niet dat ik ze lang ga bewaren, want... Ja, het is toch een verhaal, een uitje met een verhaal. Dus die moeten we niet lang bewaren. Dus die gaan we binnenrijden, droog blazen en hopelijk kunnen ze snel weg. Zo, en dat was het blokje uien. Die is ook... binnen van het land af. Even de laatste vracht inscheuren. Dan kunnen we morgen met de aloude hobby verder gaan. Regenen om te kunnen gaan rooien. We waren hier dus aan het rooien en het ging eigenlijk wel redelijk goed. Minder grond. De grond is hier niet ziek, er heeft geen water gestaan. Alleen het probleem is, deze jongens bovenop, die zijn knijterhard. Dat zijn net steentjes. Je kan ze nog wel een klein beetje kapot maken. Maar op het moment dat deze kluitjes door de rooier heen gaan, heb je kans dat die kluitjes allemaal tegen de aardappels aan petsen. En krijg je kleine deukjes in de aardappels. En dat is blauw. Aangezien we tafelaardappels telen en voor de beste kwaliteit willen gaan, mag dat er eigenlijk niet in zitten. Dus we moeten wat doen aan die kleine kluitjes. Tot nu toe was het nog acceptabel. Ging het nog? Maar voor nu
is het, vind ik, niet meer acceptabel. Dus moet er water op. Ze geven volgende week regen af. Maar met de ervaringen met regen de afgelopen tijd wil ik het er niet op wagen. En ga ik het zelf maar beregenen. De haspel. We gaan 20 mm regen erop gooien. En dan kunnen we een maandag. Kunnen we mooi het gemakje. Daarvoor zorgen. Dus ja. Een tijdje terug zei ik nog van ik ga hem opbergen. Ik heb het niet meer nodig waarschijnlijk. En nou sta je weer te beregenen. Jammer genoeg rijd ik nou door de bed, tussendoor de bedden. Dat doe ik ook liever niet. Maar er staat een beetje wind van die kant. En ik wil het in één keer meenemen. Als ik in dat spoor sta, heb ik kans dat ik aan die kant te weinig water meegooi. En dan nou twee keer een trek te gaan doen, vind ik ook, vind ik ook niks. Dus ja, dan maar eventjes door de bedden heen rijden. Het is niet ideaal, maar goed. Zo zijn er wel meer dingen niet ideaal. Dat werkt wel. Beregenen. Wie had dat gedacht? Altijd leuk te beregenen. Alleen je grootste vijand is altijd de wind, hè? Zeker als je dan wil beregenen om te rooien. Dan wil je dat er overal evenveel ligt. Ja. Dat is nou ook niet bepaald hier zo aan de hand. De helft is gewoon niet bereikt. Echt hoor. We regenen. Kom zo maar 10 meter opzij. Hier even een massaal uit de toekomst. Dit, past helemaal, dit weerbeeld past eigenlijk niet bij dit stukje film wat ik nu laat zien. Maar ik was even vergeten te vertellen wat er nou wel veranderd was aan die bietenrooier. Moest er wel tussen natuurlijk. Hetgeen wat veranderd is aan de bietenrooier is dat ze de rupsen ervan onder hebben gehaald en dat ze er nu wielen onder zitten. Puur en alleen technisch vanwege dat die rupsen zo ontzettend duur zijn in onderhoud. Het zijn allemaal rolletjes en lagertjes en die rubberen rupsen zijn natuurlijk ook enorm duur. Maar, nou is mijn vraag aan jou. Wat is er eigenlijk beter? Rupsen of banden? Ik heb er zelf ook een mening over. En dan ga ik de volgende keer, als we bietenrooier zijn, ga ik daar eens eventjes mijn mening over vertellen, uitleggen. Goed, ieder zijn mening, ieder zijn gedachten. Maar denken jullie, wat is er beter? Banden of rupsen? Ik ben wel benieuwd. Zo schrijf het in de comments eronder. Dan ben ik wel benieuwd, dat zal ik zien. En dan gaan we nu weer terug naar waar we mee bezig waren. We zijn op de blok waar ik waterschade had van de aardappels. Die zijn we nu ook aan het woelen. Omdat ik denk dat het beter is. Alleen het probleem is met het woelen. Aan die kant van het perceel hebben we best wel loof. En dat gaat stropen achter die woelpoten. Maar ja, wij doen eigenlijk niet meer loofklappen. Dus we moeten van dat loof af. Ja, we moeten andere dingen op verzinnen. We hebben beregend en het gaat op zich stukken beter. Ik heb heel wat minder grond. Daarop komen heel wat schoner binnen in de cel. Alleen doordat we met zoveel regen hebben beregend, is de verdeling echt gewoon dramatisch. Ik ben nu aan het rooien en eigenlijk is het dan weer
te nat, soort van, naar mijn zin. En ik wil eigenlijk een beetje meer capaciteit hebben. Er komt weer regen aan straks. En ja, een beetje de wetende dat het afgelopen jaren, als het najaar gaat regenen, blijft het regenen. En dan kan er ook ineens bergen regen komen. Dus ik wil ietsje meer capaciteit hebben. Dus wat ik nu ga doen, is een van de rooimatten vervangen. Ik had er al een vervangen, ik had de tweede mat al vervangen, maar ik ga nu de graafmat vervangen. En er zit nu steek 40 op, dat wil zeggen dat de ruimte van spijl naar spijl 4 centimeter is. En die wil ik nu gaan vervangen voor een steek 50. Dat wil zeggen dat de ruimte van spijl naar spijl 5 centimeter is. Dan is die een centimeter breed. En daardoor kan er meer grond vallen door die graadmat heen vallen, dus die eerste mat van de rooi vallen. Waardoor die beter zeeft, maar daardoor graag ik ook weer wat meer kleine aardappeltjes kwijt. Maar nu ben ik een zumpsie aan het rooien en is het niet zo heel erg als ik wat meer van die kleine aardappeltjes kwijt raak. Ik heb ze natuurlijk liever wel, maar het is afwegen van de factoren wat er allemaal te doen is. Dus ik ga er een grotere steek in leggen, zodat ik meer zeefcapaciteit heb, zodat ik meer rooicapaciteit heb. En dan gaat het rooien waarschijnlijk ietsje vlotter. Dus, eerst deze vaart even klaarmaken. En dan ga ik naar huis. Dan ga ik die mat verwisselen. En door de wind tijdens het beregenen heb ik de haspel een paar keer wel gesteld. Maar je kan het hier misschien wel zien op de kamer. Ik weet niet wat te zien is. Maar daar is het droog. Hier is het nat. Dus hier heb ik voldoende water gehad. En daar heb ik eigenlijk geen water gehad. Dus dat schiet niet op. En dat is dan weer een nadeel van wind en beregenen. En zeker als je dan wil beregenen om te kunnen rooien, ja, dan ga je dat ook gewoon zien tijdens het rooien. Dus daar waar het droog is, zal de rooikapaciteit minder, de rooikwaliteit minder zijn. Want dan zijn de kluiten nog steeds zo hard als ze waren. Of ondertussen weer harder. Dus dat kan je ook zien tijdens het rooien. Hier heb ik nog een beetje grond erop. En hier worden de kluiten dan weer harder. Gaat zelfs alweer een klein beetje stuiven. En dan zie je alweer de grijze kluiten naar boven komen. En dat wil je niet. Maar die grijze kluiten zijn degene die het die beschadigen. Jammer hoor. Het is ook nooit perfect, hè? Ja. Even, ja, het is zo druk. Even niet gefilmd, maar we hebben de mat wel verwisseld. Je kan het wel zien. Het is een pittig klusje. Maar goed, we hebben de mat vervangen. En dan wat dingetjes versteld. En nu kunnen we wat rapper doorrijden. Want we hebben nu wat meer zeefcapaciteit. En dan merk ik gelijk. Niet te zien op de camera. Maar ik merk het wel. Zeker in het begin als de mat nog schoon is. Straks laait die mat een beetje aan en worden die spijkeren dikker. Dus de doorlaat ook wat minder. Maar het zeeft veel beter. Er zit minder losse grond. De grote kluiten vallen ook wat beter kapot. Dat is ook wel. Dus dat is mooi.
Dat het niet allemaal vanzelfsprekend gaat en allemaal vanzelf gaat, dat blijkt maar weer. Maar we hebben stukken, kapotte aandrijfas van de dwarszegelband. We gaan sleutelen en misschien wel niet meer rooien vandaag. Het ging net zo lekker. Balen. Nou ja. Kijk wat we dan kunnen doen. Nou, gelukkig heb ik een paar hele handige buren. En heb het nu vastgelast. Het is niet de meest professionele. Het is heel professioneel gelast. Maar als ik een nieuwe as erin had moeten steken, had ik vandaag niet meer gereden. Ik wil toch wel graag door. Dus hebben we hem vastgelast. We zijn aan het rijden. Soms moet je wel eens creatief zijn. Het was een lekkere, productieve dag. We hebben vandaag 4,5 hectare gerooid. 4 hectare gerooid, bijna 4 hectare gerooid. En daarmee is deze blok ook uit. En dat is mooi, dan heb ik nog één perceel over. Daar heb ik eerst een beetje regen voor nodig. Want het perceel waar ik dan naartoe moet gaan om te rooien, is het iets minder makkelijk om te beregenen dan dit perceel. Dat wil zeggen, dan moet ik 1,5 kilometer slagwaag leggen. En dan pas kan ik beregenen. En dan willen ze regen afgeven de komende dagen, dus we gaan daar maar even op wachten. Dus ga ik morgen eigenlijk maar weer even verdiepen om het zaaien van wintertarwe. Ze hebben vandaag al wintertarwe gezaaid voor ons. En ik ga morgen diezelfde blok klaar zaaien. Dan moet er wat gewoeld worden en er wat groenbemesting gezaaid worden. Dus morgen ook een lekker druk dagje. En zo zitten we ineens weer op de zaaimachine. Ik ben nu de blok aan het zaaien die we vorige week gerooid hebben. Die we gewoeld hebben. Ik weet niet of het te zien is. Maar het lijnenspel ziet er wel grappig uit. De lijnen van de woelpoot lopen zo. En de lijnen die ik aan het zaaien ben, die lopen zo. Hier heb ik hem 25 graden ongeveer. Heb ik de blok schuin over gewoeld. Om niet in dezelfde lijnen te hoeven zaaien en woelen als ik ga zaaien. Ik had hem ook over het was kunnen doen. Maar dan zit je ook iedere keer recht op zo'n blok, op zo'n streep te trekken. Dus daarom een schuine lijn. Zodat je altijd even weinig door die streep heen trekt. En dan breekt het ook, in mijn idee, mooier, beter open. In ieder geval nog een paar hectare. En dan kunnen we naar de volgende blok. Het gebeurt veel zo. Zaaien ben, zijn ze thuis de laatste twee keepers aan het lossen. Want die hebben gisteravond wel gerooid, maar niet gelost. Het was ondertussen alweer 11 uur nadat ze gerooid waren. Maar ik wil deze toch graag in hebben, omdat er toch regen aan komt. En we nog een blok moeten doen. Dus zijn ze de keepers thuis alvast zijn ze de laatste twee aan het lossen. En dan gaan we straks verder naar de andere blok.
laatste vaart langs de dreef. En altijd spannend. Ga ik daar een paar stenen raken of niet? Ik wil proberen zoveel mogelijk grond te bewerken. Ja, je wil je machines ook heel laten. Het is altijd spannend. Ook al is de lijn ieder jaar hetzelfde. Dus vind ik het altijd weer spannend om zo vlak langs de dreef te rijden. In ieder geval, na deze vaart zit deze blok er ook in. En dat is wel lekker. Het begint al zachtjes en een beetje donker te worden. Op naar de volgende. Even kijken wat groenmest er al is. Ik kan die gaan zaaien, als die er niet is, dan ga ik toch een beetje tarwe zaaien op die andere blok. Dus even kijken. Zo, en ondertussen is het weer 10:50 s'nachts. En ik heb nog even het land kunnen zaaien waar we de zaaien hebben gehad. Tenminste, waar we de late zaaien hebben gehad. Daar heb ik nu nog een groenmest in gezaaid. En hier komen volgend jaar bieten te staan. En dat is in dit geval een mengsel van rogge en gele mosterd. Omdat het nog twee gewassen zijn die je heel laat kan zaaien en andere gewassen komen zo laat eigenlijk niet goed tot hun recht. Maar ik wou toch wat graag wat gezaaid hebben om een jaar rond het groen te houden. Dus de regen is tot nu toe dan meegevallen, die is afgehaven. Nee, ik wil passen dat ik de sloot niet rij. Nou, dat perceel zit er ook in. Dan gaan we maar eens naar huis. Dus een beetje slapen. Eens kijken wat het weer vannacht doet. Of wat het gaat regenen. Als die gaat regenen, dan kan ik nog een blokje tarwe zaaien. Ik heb nog een perceel van 11 hectare. Waar we gisteren klaar zijn gekomen qua rooien. Dus hier kan ik ook nog tarwe zaaien. En als het gaat regenen, kan ik een beetje opruimen. En we hebben nog wel regen nodig voor de laatste perceel aardappelen. Want daar zijn de kwijt ook te hard voor. Dus ja, het is altijd goed. Als het geregend is het goed. Als het niet geregend is het ook goed. We hebben een lekkere 15 mm regen gehad ondertussen. Ideaal. Perfect voor de groenmessing, perfect voor de tarwe. Perfect om straks weer verder te kunnen rooien. Maar nu eventjes niet. Dus we hebben even tijd om wat op te ruimen. Ik heb hier een trekker met een stoel. Die ervoor zorgt dat we een lowrider hebben. Ja. Luchtvering is kapot. En aangezien we straks nog naar een blok moeten, waar we verder weg moeten, hebben we deze trekker wel nodig om met drie karren te rijden. Dus ik neem even mooie tijd om dat te doen. Ik heb nog wat onderhoudklusjes aan die trekker. Is er een koplamp kapot? Is nog een koplamp kapot van een andere trekker? Dus het is een beetje onderhoud, een beetje kleine klusjes. Ik kan mij wel lekker bezighouden. Maar ik ga voor nu even bedanken voor het kijken. Het was even geleden, maar het was ook even druk. Maar dat begrijpen jullie wel. In ieder geval bedankt voor het kijken. En ik hoop dat je een leuk videootje vond. Vond je het leuk? Geef een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Kost jullie niets. Dat helpt mij in mijn kanaal te delen. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende. Hoi. Nog even een update over de stoel. Die heb ik helemaal uit elkaar gehaald. Het ziet eruit dat hier ergens in die schakelaar dat daar iets fout zit. Ik heb wel gewoon stroom. En een nieuwe schakelaar op. Dan heb je het ook al gauw over 400 euro. Ik ga er eigenlijk nergens meer over. Hè. Bizar hoe duur alles is tegenwoordig. Jo, hij zit er ook weer in. Kunnen we weer gewoon gaan rijden in plaats van een lowrider uit te halen. Altijd een hele klus, zoals toen. Krengen ze zwaar. Maar goed, blijven erop los. Kunnen we een andere klus.